Een hele goede morgen. Het is weer maandag. Welkom bij een nieuwe Ups and Down. Jordi die is lekker zijn flesje aan het drinken. Die heb ik alvast een gedeelte aangekleed. En Liam, als hij daar wakker is, ook zijn flesje. En dan gaan we dadelijk even fruitje maken voor zijn logopediste. Want dat hebben we om 9:15. En om 10:00 moet ik naar het consultatiebureau om de entingen van Liam te halen. Zo, we zijn weer terug vanuit het consultatiebureau. Ik heb gelijk even medicatie opgehaald voor de kinderen. Voorlax voor Liam. En de erythromycine voor Jordi. En ik heb ze daarna gauw eten gegeven. En nu zijn ze heel even aan het uitbuiken. Liam zit in zijn loopwagen en Jordi zit lekker in zijn stoel. Want ja, die moest natuurlijk in het gareel blijven. En ik ga nu ook heel even een boterhammetje eten. Of ik wacht er nog heel even mee, want zo dadelijk gaan er weer 2 kindjes naar bed. En dan kan ik ook even rustig eten. Ik ben moe. De gehaast allemaal. We hebben ook even de logopedie gehad. Op zich zijn we er ook alweer een stukje verder mee gekomen met de aanpak hoe we het gaan doen. Dus het komt uiteindelijk allemaal wel goed. Het heeft gewoon even tijd nodig. Dus. Maar ja, ik ga heel eventjes met mijn kindjes spelen en kroelen en doen. En dan kunnen ze daar ook lekker hun nest in. En heeft mama even pauze. Goedemiddag. Ik ben in slaap gevallen. Liam is net wakker en Jordi slaapt nog. Het is nu 4:30. Jordi is gewoon om 1:30 naar bed toe gegaan en die slaapt nu nog steeds. Normaal is hij al wakker. Dan heeft hij het nodig en ik denk ik ook. Liam die was al wakker. En die krijgt nou lekker zijn flesje. En ja. Ik heb dit nog niet meegemaakt zo op deze manier. Maar ik denk dat ik het nodig had. Maar ja, ik ga heel eventjes deze grote vent de fles verder geven. En dan kijken we wanneer Jordi wakker wordt. Wat ben je aan het doen, Liam? Liam. Liam. Wat ben je aan het doen? Hey boefje. Dat is Liam zijn verjaardagscadeau, een doos. Hij is er heel blij mee. Nee, hij is volgend jaar pas jarig. Hallo Jordi. Je bent een 5? Je bent een 5. Ik kreeg de 10. Ik heb gewoon 2 handjes van Jordi. We hebben lekker gegeten. En mama, die is aan het uitbuiken. Alleen die buik wordt alleen maar dikker. Ja, maar niet smaller. Dat heb je met zwangere vrouwen. We hebben lekker aardappels gegeten met rode kool en slavinken. En de kinderen hebben nog lekker een toetje gehad. En Liam is lekker aan het ravotten. Hij heeft nou weer iets anders in zijn hoofd. Hey. Joep. Joepie. Wij gaan even bankzaken beleggingen doen en dan gaan daar de kinderen een keer naar bed. Liam, wat ben je aan het doen? Nee, je gaat niet naar de gang. Je zet 2 minuten de poortje naar de gang open en gelijk zit de hele familie daar. Een hele goede morgen. Gisteravond hebben we niet meer gevlogd. We zijn op een gegeven moment naar bed toegegaan. En vannacht heeft Joef
alles bij elkaar geblaft. En waarom weet ik ook niet. Dus op een gegeven moment heeft Niels de bench in de woonkamer gezet. Het was het over. En Liam die kwam om 4:15 al zeuren. Dus die is ook nog bij ons in bed gelegen. En het is nu bijna 8:00. En ja. Ik heb dus eigenlijk niet veel geslapen. Maakt niet uit. Daar ben je moeder voor natuurlijk. Wat ik gisteren eigenlijk nog niet had verteld was. We waren dan naar het consultatiebureau geweest. En het kind, dit kind. Is gewoon bijna 8 kilo. Op 45 gram na. Hij is 7955 gram. Dus. Het kind krijgt goed te eten. Hè? En wat krijgt je kind dan? Ja, pokon. Maar hij is dus 8 kilo. En, of ja, bijna 8 kilo. En hij is bijna 70 centimeter. Dus het kind groeit allemaal goed en doet allemaal goed. Alles binnen de curve en binnen de lijntjes. Joef, ga weg. Ga weg. Schiet op. En ja, dus dat had ik nog niet verteld. Niels is weer werken. En ja, ik ben Liam de fles aan het geven. Ik moet straks wel heel eventjes naar de prikpost. Ik moet van mijn schildklier bloed prikken voor controle. En dan ben ik weer thuis. En morgen hoef ik niet weg. Dus dat is gelukkig. Dus ja, dat. Ik ben eventjes bloedwezen prikken. Ondertussen ben ik nog eventjes gauw naar de winkel geweest. Want ik wou ijsblokjes hebben en die had ik niet meer. En ik heb eventjes donuts gehaald. En Jordi is nou lekker een donutje aan het eten. Als boterham. En Liam ook. Joef zit in de bench. Nee. Die is continu alles aan het afpakken. Want dat is niet de bedoeling. Nee. Dus ja. Ga ik even verder mijn kindjes nog donutje geven. En dan is het daar weer tijd voor naar bed te gaan. Liam heeft al even geslapen in de buggy. De kindjes liggen eindelijk op bed. Liam lag nog niet te slapen, maar hij was wel al moe. Dus Jordi slaapt wel al, thank God. Maar ondertussen dat ik dus met de kindjes bezig was, dacht Marie Snorhaar dat het een grandioos goed idee was om eventjes de muur aan te vreten. Dus zit ze nou zielig in de bench. Ik ga even eten en dan ga ik verder. Even met opruimen hier. En de gang even in orde maken, want de bench staat nu in de woonkamer. Maar Niels heeft een rolgordijn gehaald in zijn pauze. En die gaat voor de voordeur. En dan gaat ze gewoon weer lekker in de gang. Ik hoor niet goed hiervan. Oh, ik weet dat het te repareren is en alles, maar toch. Maar ja, ik ga even eten. En hier aan de gang. De kindjes zijn weer wakker. Ik heb Jordi wakker moeten maken, want meneer lag nog prins heerlijk te slapen. Liam die is wel al zelf wakker geworden. Daar ga ik nu even een flesje voor maken, zodat in ieder geval hij lekker zijn eten heeft. En bij Liam was ook een beetje het probleem dat hij wakker werd. Niet dat het erg is, hè. Dat hij last had van zijn neusje. Bij ons is het zo, zowel bij Niels als bij mij, dat wij chronisch verkouden zijn het hele jaar door. Dus dat betekent dat wij heel vaak een verstopping hebben van een stukje of snot of weet ik veel waar. En als ze dan weg is, is het alweer helemaal goed. Dan is er niks aan de hand. We hebben voornamelijk 's morgens last van of als we geslapen hebben. En daar had Liam dus nu ook last van. Dus ik heb er een beetje uitgezogen. Met zo'n speciaal ding. En dat werkte. Hij was gelijk weer vrolijk. Hij vond het ook helemaal niet erg dat ik het deed. Dus hij had wel degelijk last daarvan. En er kwam echt zo'n vies hard stukje uit. Maar ja, je bent moeder, dus je hebt het over dit soort dingen. Dus, maar ja, dat harde stukje heb ik er dus nu uitgehaald. En het was eigenlijk gelijk prima. Dus kindjes kunnen hun neus niet snuiten, hè. Dus ja.
Wij hadden een rolgordijn gekocht. En dus die is hij nu op maat aan het maken. Deze kleine vent hoort eigenlijk in zijn nest te liggen, maar meneer is nog steeds wakker. We gaan hem even, of ja, Niels gaat hem even op maat maken, want ik krijg hier moordneigingen van alles en iedereen momenteel. Dus als wij er morgen niet meer zijn, dan ligt het daar aan. Bij deze ga ik deze upside down ook afsluiten. En gaan we dadelijk ook naar bed als die rolgordijn hangt. En ja, bedankt voor het kijken. En tot de volgende upside down.